Maar als je met geen een attack doet krijgen, moet je ze nog de week verder doen. Hè. Ja, het zijn alleen een vondje en zijn alleen een mens met wat daar verdomme. Dus ja, dat is het enige minpuntje zeker vandaag, hè, dat we ze twee keer in de wedstrijd laten komen. Dat we ze eigenlijk kunnen uittellen de eerste helft, dat we dan al laten van te doen, dat we beginnen te panikeren, dat we beginnen bang te voetballen, dat we ja, een beetje ons spel verliezen. En ja, dan wordt het moeilijk, week op week. Hè. Dus ja, dat zie je vandaag weer. Ja, de tweede, begin van de tweede helft hebben we er drie open kansen gehad. Hè. Ja, dat is een beetje hetzelfde verhaal als op Bocholt. Hè. Vorige week hebben we ook twee, drie grote kansen in van 2-0 die we nalaten van te scoren. Dan wordt het 2-2. Maar de groep natuurlijk wel proficiat wensen we de veerkracht. Want 1-0, 1-1, 2-1, 2-2 en dan toch opnieuw die 3-2. Hè. Weliswaar ver op het einde, maar toch. Dat, geeft toch wel, dat is toch wel getuige van mentale weerbaarheid, van kracht van deze groep. Ja, en de matchwinnaar brengt erin, hè? Ja, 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 maar dat weten we natuurlijk niet op voorhand. Dat is nog ook, ja, inderdaad. Maar ik ben vooral content voor Dries, die week na week hard werkt op training. Voor wie dat waarschijnlijk niet het meest gelukkige seizoen is tot hiertoe. Maar die zich altijd heel positief blijft opstellen. En die positiviteit wordt vandaag beloond. Dus proficiat voor Dries. Ja, volgende week, Tongeren, dat hij naar hier komt. We gaan voor die 19, hè, joh. Ja, dat sowieso. Maar we gaan direct bijzeggen dat het absoluut niet gaat gemakkelijk zijn. Hè. Ik denk met Baik, met de Koreanen, is er een spits die een makkelijke doel vindt. Zijn periode in geel was het al een goede spits, maar dan scoorde hij niet gemakkelijk. Maar nu scoort hij ook nog eens. Dus een heel gevaarlijk heerschap. Heel snel, heel technisch. En we hebben in de Tongeren ook niet gemakkelijk gehad. Vantje en ik ben dat niet vergeten. Dus we moeten op ons goede zijn, maar natuurlijk gaan we voor de drie punten. We zijn dat verplicht in ons publiek. Dankjewel, Karel. En drinkt er nog maar één op. Maar het is precies al een beetje een paar gespoten. Is het met bier gehad? Nee, het is met water. Jammer genoeg met water. Oké, okay, dankie. Dries proficiat met de winning goal. En ik hoorde juist onze trainer zeggen, een jongen met een schitterend karakter die, ondanks dat je op de bank zat, hem toch week op week volledig inzet voor de ploeg. Hè? Ja, ik doe gewoon enorm hard mijn best. Ondanks het feit dat ik minder minuten maak dan verwacht. Maar ik ben nooit iemand dat gaat opgeven en de coach weet dat van mij. En, ik heb een goed gesprek gehad met de coach de voorbije weken. En ja, kijk, ik voel mij gewoon heel goed bij in de rechte helft. Okay, ja, ik maak er gewoon altijd het beste van als ik inval. En daarna zie je een match nog de winning goal maken. Hè? Die euforie hinder met die supporters, het was enorm. Hè? Ja, dat is de max. Hè. Als je dan de laatste 5 minuten dan de winning goal maakt als invaller, ja, dat smaakt natuurlijk nog meer. En, het belangrijkste zijn vandaag de 3 punten. Ik denk dat we een hele goede zaak doen opnieuw voor periode 2. Ook in het algemeen klassement, omdat we wisten dat Lierse verloren had. Dus vandaag was er ons één taak te wachten en dat is gewoon winnen om de kloof te dichten tegen Lierse of naar Lierse. En kijk, het smaakt gewoon naar meer. Ja, zoals ik aan de trainer ook zei, we gaan voor die 19 op 22 proberen. Hè. Het zal wel zijn. Het zal wel zijn. Ik denk dat we nu zeker en vast er vol voor moeten gaan tegen Tongeren. We weten ook dat het niet gemakkelijk gaat zijn. Gezien de wedstrijd dat we daar ook gespeeld hebben, was het ook 2-3 of 1-3, dacht ik. Dus ja, we zijn gewaarschuwd al op voorhand. Maar ik denk als we vandaag de veerkracht, zoals de coach zegt, en dezelfde mentaliteit tonen als vandaag, dan mag dat ook geen probleem zijn. Dankjewel, vriend. En proficiat. Dankjewel, Vantje.